achter de schermen bij Claude Montana, die sinds 1973 langzaam maar zeker tot superster van de modebranche is opgeklommen. Evenals sommige koks in drie sterrenrestaurants lijkt hij onder de verwachtingen die men van hem heeft gewoonweg te bezwijken. Claude Montana, die met het blonde haar. Opkomst en val liggen vlak bij elkaar. Zo heeft Montana pas een vreselijke nachtmerrie beleefd en wel als ontwerper. Hij was als nieuwe ontwerper door het aloude modehuis Lanvin ingehuurd om de haute couture te redden, maar werd genadeloos afgekraakt. Wat Lagerfeld bij Chanel is gelukt, is hem bij Lanvin, tenminste in eerste instantie, niet gelukt. U ziet hier beelden van zijn eigen, dit keer nogal onopvallende confectiecollectie. Ook weer een trend. Geen spectaculaire accessoires meer. Geen surrealistische kapsels en hoeden, maar pure en begrijpelijke mode. Een elegante, luchtige safari-stijl met allerlei doorkijkjes. Te streng gesneden jasjes, broeken van doorzichtige mousseline en accordeonplooien. In plaats van de ongenaakbare mannequins uit een wassenbeeldenmuseum, dit keer vrouwen van vlees en bloed. Claude Montana, hier in ieder geval winnaar. Alle twijfels aan zichzelf en alle stress vergeten. Zou de bezeten modeontwerper zijn debacle bij Lanvin overleven? Ik hoop het voor hem en ik hoop ook dat hij zijn confectiewerkzaamheden ongeschonden voortzet. Mode om aan te pakken en te dragen is tegenwoordig belangrijker dan de al te elitaire haute couture. En nog een gastarbeider uit Italië. En dat toch wel in Frankrijks nationale heiligdom bij Dior. Gianfranco Ferré, 44 jaar. Superster van de Milanese modescene en voormalig architect. Een nieuw look, zoals in 1947 die van de legendarische Christian Dior, viel op het plankeer niet te ontdekken. Maar wel een uiterst elegante, perfecte lijn met de voor Ferré typerende hoogtepunten. Grote blouses van organziezijde, dramatische strikken, zwierige jassen en kokerbroekjes. Geen mode-ei van Columbus, maar een genot voor het oog.